Het leuke van skileren vind ik, ten opzichte van rederrijden, want dat we toch wel vaak van elkaar vergeleken, is dat ze op skilers wat meer spultjes doen en slalommen en springen en het is wat spectaculairder, zeg maar. En ik als wedstrijd het is gewoon een hele spectaculaire sport. En ja, daar krijg je gewoon echt een kick van als het op snelheid door de bocht vliegt. Er is nooit een rondje hetzelfde, zeg ik altijd. Vooral als een wedstrijd er is en dan is het in een groep. Elk rondje is toch anders. In principe is het hetzelfde als mijn rijden. Er is altijd hetzelfde rondje. Alleen nog wel lietsere rondjes. In principe rijden we het meest op 1200 meter baan. Op een 1200 meter baan hebben we echt de meeste officiële wedstrijden op rijden. Het is natuurlijk wel veiliger om mij alle bescherming om te rijden, maar ja, het is net nodig. De hollen mag natuurlijk beschermen, want dat is heel belangrijk. En ja, de knibbels, nou ja, als knibbels vallen een beetje jippen en dan een week later dan is het weer heel. De klassieke kniebeschermers zijn dus dan haast echt van het hudde plastic op die knibbels. Nou, dat is juist in de wedstrijdsport eigenlijk net niet meer in, omdat het dus heel belemmerend is als je door de knibbels maakt. Want toen moest echt heel jip zitten, nemen we dat dan om snelheid te maken. Alleen nog nou komt er steeds meer bescherming, waar trouwens dus kniebescherming haast wat heel dun is en heel flexibel. Dus dan kan je dus heel goed bewegen. De inline skates werd weer vroeger ook op stunten winnen, zeg maar. Die haar remblokjes achter te zitten. En dat hebben we net, want we hebben hele grote wielen, halve centimeter in het trosnee, of 10 centimeter sommigen. En ja, dan past er gewoon net een remblokje achter, zeg maar. Want dat steekt Safir uit bij de scoor, die kan net een remblokje achter. Je kan dus in principe net remmen. Je kan wel remmen, maar dan heb je een hele lange remweg, zeg maar. Je kan net in één keer stilstaan. Als het op een bar is, dan hoeft je in principe nooit te remmen natuurlijk, want het is een rondje. Maar als de boet nu er is op de wei met auto's en honden en fietsers, ja, dan moet je gewoon heel goed opletten. Dan heb je de marathon, dat is dan op de wei, dus dat zijn dan wegparcoursen. En dan heb je nog baanwedstrijden en die is dan dus op een piste, zouden we nou op stenen. En dan heb je verschillende afstanden. Dat is 200 meter, dat is echt een sprintafstand. 400 meter haast. Maar dan heb je puntenkoersen en dat is dan wel bijvoorbeeld zandig rondjes. En dan heb je nog een aflassing wat we hier eigenlijk dienen hebben. Er zijn heel veel bij, een hele goede opkomst. Dus dat meer dan ik verwacht had, dus dat is heel mooi. Ik ken wel heel snel. Zelfs de grutten kan me net inhalen. Doei!